Brand in zorgcentrum Zierikzee. Bewoners geëvacueerd. Het is donderdag 11 april. Dit is Zeeland Nu. Alleen schade aan gebouw, geen gewonden. Politie gaat zich focussen op cybercrime. En Museum Vlissingen nu in bijzonder rijtje. Bij zorgcentrum Borrendamme in Zierikzee is vanmiddag een appartement verwoest door brand. Bewoners van het zorgcentrum zijn uit voorzorg geëvacueerd. Bij de brand raakte niemand gewond. De brand ontstond rond 3:15. Omdat niet bekend was of er nog iemand binnen was, schaalde de veiligheidsregio op naar een grote brand. De woning waar de brand woedde bevindt zich in een appartementenblok naast het hoofdgebouw. Het vuur is niet overgeslagen naar andere woningen in het zorgcentrum. In Zierikzee is verslaggever Simone Vogel. Simone, hoe is het met de bewoner? De bewoner van het appartement waar de brand ontstond was niet thuis op het moment dat het gebeurde. Omwonenden waren dat wel. Die zijn ontruimd en tijdelijk opgevangen in het restaurant wat hiernaast gelegen is. Want zij waren natuurlijk enorm geschrokken. Ja, nou begreep ik dat er ook nog een kat moest worden gered. Ja, de kat van de bewoner was wel thuis. Daar kwam de dierenambulance met gillende sirenes voor aanrijden. Het beestje had zuurstoftekort gekregen door de brand en is tijdelijk eventjes aan de beademing gelegd. Maar inmiddels is hij weer met zijn baasje herenigd. En is ook al wat bekend over de oorzaak van de brand? De brandweer is op dit moment nog aan het onderzoeken waardoor die brand precies veroorzaakt is. Wel kunnen ze al zien waar in de kamer die brand is begonnen. En het is ook al duidelijk dat die brand flink heet is geweest. Zo zijn de zonneschermen compleet zwart geblakerd, ramen zijn gesprongen. En volgens de burgemeester, die even een kijkje mocht nemen, is zelfs het beton van de muren gekomen door de hitte. Maar kunnen de bewoners dan wel weer terug naar hun appartementen? Alle omliggende appartementen, dat waren er in totaal 6, daar zijn de bewoners inmiddels weer thuis. Een aantal hebben ook al de ramen open gedaan, want zo'n brand, dat ruik je nog wel even. Het appartement onder de woning waar de brand was, daar is een klein beetje waterschade. En de man van het appartement waar die brand zich heeft afgespeeld, die kan voorlopig nog niet naar huis. Hij mag samen met zijn kat tijdelijk even in een andere woonruimte. Dankjewel, Simone. De politie gaat zich de komende jaren meer focussen op de aanpak van cybercrime. Er is volgens de politie altijd meer criminaliteit dan dat er politie is, dus er moeten keuzes worden gemaakt. En het dagelijks leven van mensen speelt zich steeds meer af in de digitale wereld. En ook daar komt oplichting en afpersing voor. Digitale misdaad op internet, kortweg cybercrime, wordt door onder meer deze agenten in Middelburg aangepakt. Zo kunnen ze bijvoorbeeld in beslag genomen telefoons of computers uitlezen. Maar de aanpak van cybercrime gaat nog veel verder. Wat we voornamelijk zien is, en waar de burger het meest mee te maken krijgt, is zaken zoals phishing. Dat mensen op een link drukken, op een gegeven moment bij een mooi nagemaakte nep website van een bank bijvoorbeeld, een inlogsite van een bank terechtkomen en daar hun gegevens invullen. En zodoende eigenlijk de criminelen hun inloggegevens verschaffen. Nou, dat zien we nog wel eens. Laatste onderzoek gedraaid op het gebied van afdreiging. Meisjes of vrouwen die sturen pikante foto's op waarmee afgedreigd wordt of gedreigd wordt. Mensen afgepest worden op het internet. Nou, dat soort zaken die komen we voornamelijk nu heel veel tegen. Waarom is het nodig dat op deze sector nu meer wordt ingezet? Je ziet gewoon dat er een veelzijdigheid ontstaat van heel intelligente of ingenieuze manieren om via het internet criminaliteit te bedrijven. En daar wordt gebruik van gemaakt. En je ziet dat het in percentage ook enorme vlucht enorm toeneemt. Er is ook vanuit de maatschappij een roep om aanpak van deze vorm van criminaliteit. Want het wordt ook steeds belangrijker. En de mogelijkheden, er wordt heel veel geïnvesteerd door de politie om deze vorm van criminaliteit goed aan te pakken. De cyberagenten zijn dus niet op straat te vinden. Maar nu ons leven zich steeds meer op internet afspeelt, moet de politie ook daar meer aanwezig zijn. Bij de fatale steekpartij in Vlissingen op Tweede Kerstdag was het waarschijnlijk de 17-jarige verdachte die het slachtoffer doodstak. Dat bleek vandaag bij de proforma-zitting van de twee andere verdachten. Het slachtoffer was een 28-jarige man uit Vlissingen. De vier waren in een woning in de Kasteelstraat die nacht tijdens kerst.
Uit het verhaal van de advocaten blijkt dat ze gedronken hadden en drugs hadden gebruikt. Twee van hen kregen ruzie. De 28-jarige man zou degene zijn geweest die dat probeerde te sussen. Maar dat liep dus helemaal verkeerd af. Hij werd zwaargewond gevonden op straat en overleed een paar uur later in het ziekenhuis. De ZLTO roept boeren op hun spullen niet onbeheerd op het land te laten staan. De organisatie doet dat nadat op 6 plekken in Zeeuws-Vlaanderen GPS-systemen werden gestolen uit tractoren. De GPS-systemen zijn duur, rond de 20.000 euro. Bij Jos de Bruikere uit Aardenburg zijn er 2 gejat. Het is niet de eerste keer, het is hier aan meer horen van in dit gebied. Waarschijnlijk gaat dat de komende 3-4 maanden niet het geval zijn. Ze gaan ze waarschijnlijk geslagen in andere gebieden. Maar binnenkort komen ze toch weer terug, over een maand of 4-5. En dan vind ik het heel zuur, dat er qua politie helemaal niks wordt gedaan. Dat stoort me best. GPS is voor veel boeren tegenwoordig onmisbaar op het land. Voor de Bruikeren betekent de diefstal dat hij weinig werk kan doen totdat de nieuwe systemen geleverd zijn. De jongerenafdeling van de Partij van de Arbeid adviseert de Zeeuwse PvdA dringend om niet te gaan regeren met VVD en Forum voor Democratie. Informateur René Verhulst heeft dat in zijn eindadvies voor het vormen van een nieuw college in Provinciale Staten wel op 1 staan. Een coalitie met VVD, Forum, SGP, CDA en PvdA. Maar volgens de jonge PvdA'ers is dat veel te rechts. De partij is door de kiezer beloond voor de linkse speerpunten, dus ga die niet verkwanselen door deelname aan een rechtse samenwerking, is de boodschap. Vandaag was het Girls Day in de techniek, want nog steeds werken er weinig vrouwen in de technische sector. Bij Zeeland Refinery in Vlissingen-Oost bijvoorbeeld is nog geen 10% vrouw. Dat percentage kan wel wat omhoog dus. We willen dat in een heel vroeg stadium aan de meisjes laten zien, zodanig dat ze de goede keuzes kunnen maken en misschien allemaal bij ons komen werken later. En wie weet zijn dat dan deze meiden van het Reinhard College uit Hulst, tenminste. Ik wil iets met medicijnen of ik wil advocaat worden. Advocaat? Advocaat? Ja. En waarom dan niet de techniek? Daar ben ik niet goed in. Ja, simpel. 40 Zeeuwse bedrijven deden mee aan Girls Day. Zijn hele leven staat in het teken van vissen. En nu mag Angelo Hensen uit Axel Nederland vertegenwoordigen bij het wereldkampioenschap bootvissen. Wedstrijden waarbij alle deelnemers vanaf 1 kant van een boot proberen zoveel mogelijk vis te vangen. Het WK is in september en Hensen is al druk met de voorbereidingen. Deze gaan we vandaag meenemen, deze 2 bootstokken. Dit zijn pieren, zagers, witte zagertjes. Die zijn gewoon heel goed voor op de Oosterschelde. Dan gaan we er een paar inpakken. U bent opgegroeid met vissen, maar hoe is die passie voor het vissen nou ontstaan? Ja, gewoon als klein kind op zoet water met een hengeltje. En dan spijbelen van school om toch maar te kunnen vissen. Zo. Meer hebben we niet nodig voor vandaag. Dit is alles wat we hebben. En nadat ik ouder werd, met mijn vader op de boot. En zo is het er eigenlijk ingekomen. Maar vanaf zijn 10e stopte Angelo weer met vissen door een tragische gebeurtenis. Ik heb een broer gehad en die was 15 en die was ook een fanatieke visser. Die is toen gestorven aan de waterkant. Een hartstilstand. Dan denk je van, ja, ik word ook geen 15. Ja, want ja, zo jong sterven. Ja, dan heb ik echt een heel moeilijke periode gehad. Maar op een gegeven moment ja, dan overgroei je het wel. En daarom is die, volgens mij die passie van het vissen ook zo gekomen. En dan ben ik toch weer gaan vissen en kijk het resultaat. Ik mag mee naar het WK in Italië. We kijken er eigenlijk naar uit, want het is toch een droom die uitkomt. Want het is het hoogst haalbare wat je kan bereiken in elke tak van sport. Ik ben echt wel trots op. Meestal vangt Angelo wel een visje, maar op zo'n windstille dag is er weinig kans op vis. Toch bekijkt hij het van de positieve kant. Ik vind het niet leuk dat ik niks vang, maar dan heb ik gewoon pech. Volgende keer beter.
Het Maritiem Museum in Vlissingen is vanmiddag officieel benoemd tot Kanonmuseum. En daarmee komt het in een bijzonder rijtje te staan. Met onder meer het Rijksmuseum in Amsterdam, het Loo in Apeldoorn, het Arnhems Openluchtmuseum en het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk. Allemaal musea die belangrijke objecten uit de Nederlandse geschiedenis laten zien. Ja, en Ariane Lafort, jij was erbij vanmiddag. Feest waarschijnlijk. Ja, zeker. Hè? Je ziet dan ook dat Jan-Peter Balkenende, natuurlijk oud-premier van Nederland, maar ook verbonden aan de organisatie Kanon van Nederland, zet zijn handtekening. Naast hem staat de voorzitter in dat grijze pak van het museum. En degene die nu hier zijn handtekening zet, dat is Teus Eekhoorn. Hij is voorzitter van die organisatie Kanon van Nederland. Is zelf ook directeur van het Arnhems Openluchtmuseum. Hè? Dus ook een van die Kanon-musea. Ja, je noemde zelf ook al het Rijksmuseum. Hè. Je hebt ook als Kanonmuseum bijvoorbeeld het Leidsmuseum, hè, het Rijksmuseum voor Oudheden in Leiden, het Rembrandtshuis. Ja, je kunt eigenlijk wel zien dat met deze Kanonbenoeming dat het museum in Vlissingen een beetje toetreedt tot de eregalerij. Hè, en om in de termen van vanavond te blijven, de Champions League van de Nederlandse historische musea. Het museum in Vlissingen wordt Kanonmuseum omdat het mijlpalen uit de Nederlandse zeevaartgeschiedenis laat zien. Natuurlijk Michiel de Ruyter, maar ook bijvoorbeeld zijn vrouw. Hier zien we het portret van Michiel de Ruyter van Ferdinand Bol. En dan lopen we eigenlijk naar de evenknie. Dat is het portret van Anne van Gelder, zijn derde vrouw, geliefde vrouw van Michiel de Ruyter. En eigenlijk wat je hier ziet is een vroom portret van een hele krachtige vrouw. Want Anne van Gelder was eigenlijk de zakenvrouw van Michiel de Ruyter. Die regelde alles achter de schermen. Onder andere de bevoorrading van de schepen, de uitbetaling aan de vrouwen. En ja, zonder Anna eigenlijk geen Michiel de Ruyter, zeggen we hier altijd. Voor het museum in Vlissingen lijkt de benoeming tot Kanonmuseum de definitieve redding. Het museum moest tonnen bezuinigen nadat de gemeente Vlissingen zelf op de rand van een faillissement terecht was gekomen. Er dreigde zelfs sluiting. Op een gegeven moment heeft het bestuur van het museum gezegd tot hier en niet verder. Je wil een bepaald kwaliteitsniveau handhaven. Je hebt een collectie die je moet beheren. Dat moet volgens bepaalde maatstaven, anders kan je niet meer een officieel museum zijn. En dat hing toen aan een zijden draadje. Van bijna sluiting tot nu in één adem genoemd gaan worden met andere kanonmusea als het Rijksmuseum in Amsterdam, het Rembrandthuis en Paleis het Loo. Dat moet wel extra bezoekers en inkomsten opleveren. We trekken nu ongeveer 35.000 bezoekers. Nou, dat vinden wij eigenlijk nog te weinig. We vinden dat het potentie ligt op tienduizenden meer. En dan moet je heel hard aan werken om die mensen ook binnen te krijgen. En je hoopt ook dat met het predicaat Kanonmuseum, dat er ook meer mensen naar je museum toe gaan komen. Ja, belangrijk dus voor het museum en voor Vlissingen. Ja, je hoort me zeggen, hè, potentie tienduizenden bezoekers meer, zeker met die Kanonbenoeming. Ja, het is nu zaak om dat museum in Vlissingen met die Kanonbenoeming goed op de toeristische markt neer te zetten. Hè. Al die Japanners die nu naar Delft en naar Amsterdam gaan, misschien toch ook eens komen kijken hier. Ja, die mensen die natuurlijk hier ook dan op terrasjes gaan zitten en de stad ingaan. En om het nou voor de Zeeuwen zelf te vieren dat het museum in Vlissingen Kanonmuseum is geworden, is dit museum aanstaande zaterdag de hele dag geopend. Dankjewel. Vandaag opnieuw een zonnige dag, maar wel fris. Het was maar 10 tot 11 graden. En door een stevige noordoostenwind voelde het nog een stuk kouder aan. Ook morgen nog geregeld ruimte voor de zon. Wel afgewisseld met wat wolkenvelden. Het blijft droog. De temperatuur komt morgen niet eens verder dan 9 graden. Zometeen in Binnenste Buiten. Alain Caron op de boerderij van Leo de Visser uit Rittem. Die werkt met trekpaarden. Zo. Nou, ik zal eerst even vastmaken. Hey Leo, we gaan dus nu Pastinaak hoogsten nu. Ja, ja, vast. Uts. Uts. Ja, pastinaak oogsten op de ouderwetse manier. En uiteraard gaat Caron daar iets heerlijks mee bereiden. Dat is nu en ik zeg alvast fijne avond.